dat je zo fantastisch goed Nederlands spreekt? Omdat ik heb vroeger een vrouw van Nederland. Maar nu woon je niet meer in Nederland. Wanneer? Nu. Ik ga pissen. Alfredo, waarom sta je tegen je eigen auto te pissen, man? Is dat een gewoonte vanuit de burgeroorlog? Dat is Afrika. Nee. Die hebben geen, Weet je dat ze mij dat... Wie was... Was jij dat die me vertelde? Dat dat een gewoonte is van de burgeroorlog. Om niet op de... Wie? Langs de rand van de weg te pissen, maar tegen de auto voor de mijnen. Mag niet uit. Dit is goed, toch? Nee. Dit is mijn auto. Kan ik luisteren? Jove. Dit is Hollands. Rome. Dat kwam uit van Holland. En dit is van vriend voor mij. Ja, ik koop huis tweedehands auto's, vrachtwagen, van Nederland, België en Duitsland. En dat heb ik voor hem zelf gebouwd. En deze goed, goede zak. Alfredo, maar voor de record, zeg even wie dat jij bent en hoe dat komt dat je Nederlands spreekt en hoe dat je hier terug bent gekomen. Kom aan, heel kort. Heel kort. Ja, ik was in Nederland omdat ik heb met Nederlands kinderen gemaakt. Ik was daar gewoon. En ik kwam terug omdat ja, ik vind Europa is niet goed voor mij. Ja, en ik denk dat ja, dit is mijn land, Afrika, Angola. En ik vind de mensen hier ze zijn meer vriendelijk dan Europa. Nee, niet meer vriendelijk, maar ik voel mezelf een mens hier. En Nederland of Duitsland of Portugal of Spanje, ik voel druk. Mensen houden niet van elkaar. Is alleen, je weet het, iedereen voor hemzelf. Ik ben in Afrika en ik voel mezelf, man. Ik moet vechten voor mijn leven. That's it. Ik ben een dieren. Ik ben echt een dieren. Je bent een dier? Ja, daarom. Ik voel mezelf dieren hier. Wat bedoel je? Ja? Wat bedoel je? Vrij. Daar in Europa, je bent altijd, ja, je bent ongeveer als je bent een kooi. Vloggen, kooi, je weet het. Aan jouw kinderen ga je ze niet missen? Ja, ik mis wel mijn kinderen, maar wat moet ik doen? Ik kan niks doen. De moeder is Nederland, ja. Mijn kinderen noemen ze in 13 en 9 jaar. En ze worden 18, dus ik mag mee. En liever een gelukkige papa in het buitenland dan een trieste papa in Nederland? Ja, maar kijk, mijn kinderen zijn Angolees. Omdat ik heb de nationaliteit voor ze gemaakt in Rotterdam. Ik heb de paspoort voor ze hier met mij. En de moeder heb ik ook. Dan, Komen ze naar hier binnenkort? Ja, binnenkort. Was om nieuwjaar hier te zijn, maar ik dacht nog niet. Ik ga in de zomer daar. En in het volgende jaar misschien ze komen hier. Oké. Okay. Doe maar. Wat is het, João? Hè? Tá bem. Tua frente está só aqui, está no sul, já? Tá bem.